Allah subhanahu wa ta'ala zegt in hoofdstuk 5 van de edele Koran, Surat al-Ma'idah. Waarlijk, jullie wali, dus jullie leider, is Allah en zijn boodschapper en de gelovigen die hun gebed onderhouden en de aalmoes, armenbelasting, dus zakat, betalen terwijl zij gebogen staan in het gebed. Kijk, Allah subhanahu wa ta'ala zegt dat er leiders zijn over ons. Dat zijn Allah subhanahu wa ta'ala en de boodschapper en de gelovigen die in hun gebed neerbuigend zakaat geven. Deze vers gaat over de Ahlul Bayt alayhum assalam. In een van de overleveringen wordt er overleverd dat er Joden zijn die bekeerd zijn naar de islam, bij de profeet waren en tegen de profeet zeiden: ja Rasulallah, o boodschapper van Allah, wie is de opvolger naar u? Wie is de opvolger? Naar wie moeten wij toestappen? Dus Allah subhanahu wa ta'ala stuurde deze vers naar de profeet. En de profeet zei: ga naar de moskee. De bekeerde joden gingen naar de moskee toe. En ze zagen daar imam Ali alayhi salam, die in een neerbuigende positie een ring gaf. Een waardevolle ring. In sommige overleveringen een ring die meer dan 1000 dirham of 1000 dinar waard is. In ieder geval, het was een ring die veel geld oplevert. In een andere overlevering zagen zij een bedelaar naar buiten toe lopen met die ring. En vroegen ze aan hem: wie heeft jou die ring gegeven? Hij zei: die persoon die daar aan het bidden is. En wees naar imam Ali alayhi salam. Vervolgens riep de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa alihi wa sallam de mensen bijeen. En hij zei: kijk o mensen, Ali ibn Abi Talib, hij is de opvolger na mij. En we hebben zelfs overleveringen dat Omar ibn al-Khattab 40 maal een ring gaf, maar deze vers niet over hem kwam. En we hebben ook overleveringen dat niet alleen imam Ali alayhi salam een ring heeft gegeven, maar alle imams een ring hebben gegeven. Omdat zij allemaal de leider zijn na de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. مفروض عن الناس حبك يا علي علاك رب العرش علاك غصبا عليك.